Ik heet Shema en we zitten bij workshop Street Dance, Express Your Best. En onze juffrouw heet juf Shahida en ze is een hele lieve juffrouw en ze kan heel goed dansen. We hebben een hele leuke dansje geoefend op Stromae Papa Unte. En iedereen zit in groepen. En dan moet ons de beurt hebben we een soort zielig toneelstukje. Ik heet Gennaro. Bij het toneelstukje bijvoorbeeld 2 kassiers die bij de kassa staan. En bijvoorbeeld iemand vraagt waar de kaas is. En dan weten we het allemaal niet omdat ze een andere taal praten. En dan krijgen we een soort ruzie en dan begint de dans. Ik vind het leukste het midden, dat we mogen freestylen zelf. Bedenken dat we mogen dansen. Tegen mijn familie wil ik zeggen dat ik heel veel van hun hou en dat ik het leuk vind dat jullie zijn gekomen.